88.9 FM. También no está aquí en Santa Cruz, pendiente para la conferencia de prensa que va a comenzar en el momento aquí. Yes. Sì, buon tardi, Turinde, buon tardi Aruba. Vandaag hebben wij, het OM en de politie, besloten om een persconferentie in te gelassen. En dat doen wij omdat er de afgelopen dagen op zeer korte termijn 2 zeer ernstige incidenten hebben plaatsgevonden, waarbij ook slachtoffers zijn overleden. En bij deze incidenten zijn ook jonge slachtoffers betrokken. En wij kunnen ons voorstellen dat de gebeurtenissen grote impact hebben op het veiligheidsgevoel van verschillende mensen. Er zijn ook verschillende getuigen geweest die dingen hebben gezien en er circuleren ook verschrikkelijke beelden die mogelijk allerlei vragen oproepen. Dus wij hebben besloten om u op dit moment even bij te spreken over wat er is gebeurd en u ook de mogelijkheid geven om daar vragen over te stellen. En wij zullen zo goed mogelijk als het kan die vragen beantwoorden. Maar voor ik überhaupt verder ga, verdere berichtgeving, wil ik allereerst mijn diepe medeleven betuigen namens het OM hier ook en namens de politie aan alle betrokkenen, misschien ouders, partners, familie, vrienden van de slachtoffers die in verdriet achterblijven en hun dierbaren moeten missen. En ik weet dat ik met deze boodschap niet iemand kan terugbrengen, absoluut niet. Maar ik wil toch respect betuigen en aangeven dat wij ontzettend met u meeleven en dat wij als politie en OM er alles aan zullen doen om de mensen die hier schuldig aan zijn voor het gerecht te brengen. Over welke 2 zaken heb ik het? Waar spreek ik over? Nou, we hebben op 30 november een schietincident gehad te Savaneta om iets over 8 in de avond, waarbij een 31-jarige slachtoffer om het leven is gekomen. Excuses, 30 november, daar gaat het om een 19-jarige slachtoffer om het leven gekomen. Daarbij zijn meerdere aanhoudingen geweest. Dus op 30 november een slachtoffer van 19 jaar en daar zijn meerdere personen aangehouden. Vannacht, 3 december, is er ook een schietpartij geweest om iets voor 1:30 in de nacht in het uitgaansgebied. En daarbij is een 31-jarig slachtoffer, een 31-jarige man, om het leven gekomen. En in deze zaak is er reeds 1 iemand aangehouden. En ik heb al in het begin even gerefereerd aan de mogelijke impact op deze incidenten. En die kan ik me heel goed voorstellen. Want je zult er maar lopen. Je zult maar denken van, worden er nou zomaar mensen lukraak met vuurwapengeweld om het leven gebracht. Wat we zien en wat we weten uit eerdere situaties is dat er vaak een relatie bestaat tussen een verdachte en een slachtoffer. Dus dat betekent dat er niet zomaar iemand ineens uit het niets om het leven wordt gebracht. Nogmaals, het is geen onderzoeksbevinding. Dat onderzoeken we nog, maar dat is wat we uit eerdere situaties weten. Maar wat we ook weten, en de boodschap die ik ook wil uitdragen, is dat de politie en het OM zeer adequaat zullen reageren op dergelijke situaties. En dat is ook gebeurd in deze situaties. In beide schietincidenten, in beide situaties, is er door de politie binnen een uur een verdachte aangehouden. Dat neemt het niet weg dat het nog steeds ontzettend erg is wat er is gebeurd. En dat we de situatie niet kunnen terugdraaien. Maar de boodschap is, met een dergelijke actie komt niemand weg. Binnen een uur is er iemand aangehouden. Dan is er natuurlijk ook de vraag, en dan kunnen we ons goed voorstellen van, joh, maar wat doen we er nou, wat doen we eraan om dit te voorkomen? Dit heeft een grote prioriteit. We treden adequaat op het moment dat een situatie zich voordoet. Dan vindt er een aanhouding plaats. Maar het is ook goed
om te voorkomen dat er iets gebeurt. Dan kan ik me ook goed voorstellen dat dat de vraag is van, joh, maar wat doen jullie dan? U mag weten dat preventie een zeer groot onderdeel van de politiestrategie van de komende tijd zal gaan worden. En daar zijn we ook al mee bezig. En wij hebben vanochtend, of niet vanochtend, wij hebben vanmiddag ook met de minister gezeten. En ik kan u melden dat de minister dit ook heeft geprioriteerd en ook heeft gerealiseerd. Het gaat om camerasurveillance en cameratoezicht. Wij zullen nog preventiever gaan werken door middel van camerasurveillance in de verschillende gebieden. Als eerste is gerealiseerd, of zal gerealiseerd worden, het gebied in het uitgaansgebied in Noord. En de komende tijd zullen wij verder optimaliseren in de rest van de gebieden om te kijken en om zo goed mogelijk adequaat en preventief te reageren op dergelijke incidenten. Dat was het voor mij betreft hier even. Wil je een vraag stellen of even wachten voor de picture? Microfoon. Af even stoelendans. Oké, kleine stoelendans. Ja. Ja. Ja, buon tardi, mi chiamo di Prensa, Turenne di Aruba. Dit is precies waar ik een paar weken geleden een hartstochtelijke oproep heb gedaan. Als het gaat om het inleveren van vuurwapens. Het is echt ja, je schrikt enorm dat er toch binnen een korte periode 2 van dit soort vreselijke incidenten plaatsvinden. Verder lijkt het me heel prima om het even bij het statement van het korpschef te laten. En hij heeft ook namens het Openbaar Ministerie ook al medeleven met betrekking tot alle mensen die nu achterblijven in verdriet naar voren gebracht. En het lijkt me goed dat ik dat ook nog een keer zelf meld. Vreselijk incident. En dan zou ik het verder nu aan u willen overlaten met het stellen van vragen. Hebben jullie misschien enkele toch vuurwapens gekregen bij de laatste actie met die Ja. Ja. Hoeveel vuurwapens? Er zijn 5 wapens ingeleverd, waaronder vuurwapens. Maar misschien nog wel belangrijker ook is om te melden dat er ook heel veel munitie is ingeleverd. Ja, ook munitie, want zonder munitie kun je ook niet zo heel veel doen met een vuurwapen als het gaat om het doodschieten van mensen. En dat zijn, dan hebben we het niet over tientallen, maar we hebben het over enkele honderden stuks munitie. Dus daar zijn wij, KPA en OM, tevreden over. Maar ik zou er graag nog veel meer ingeleverd willen zien. Munitie is ook strafbaar, correct? Correct. Munitie is ook strafbaar. Weet het net als een vuurwapen? Of, ja, daar kunt u in zijn algemeenheid wel van uitgaan. Maar de combinatie van vuurwapen en munitie samen zal een hogere straf opleveren dan alleen een vuurwapen of alleen munitie. Maar ook het voorhanden hebben van munitie is strafbaar gesteld. Is deze laatste zaak gelinkt met die andere? Of met de vrienden? Of heeft iets te maken met die andere? Ik snap dat u de vraag stelt, maar dat beide onderzoeken lopen nog. En over de inhoud van het onderzoek kan ik geen mededelingen doen, want ik wil het onderzoek niet in gevaar brengen. Er zijn verdachten aangehouden, er worden getuigen gehoord en die moeten zonder enige beïnvloeding het verhaal vertellen zoals zij dat beleefd hebben. Dus daar kan ik op dit moment niks over zeggen. We hebben gehoord dat die laatste zaak een dader een 17 jaren jongen was. Heeft u misschien een bericht voor de ouders van al die jongen die loopronden, minderjarigen die rondlopen met een vuurwapen of zoiets? Als het gaat om het laatste incident waarbij een 17-jarige minderjarige is aangehouden,
Ook daarvoor geldt dat het onderzoek nog loopt. Dus het kwalificeren of hij erbij aanwezig is geweest of dat hij de schutter is geweest, daar kan ik niet bevestigen. Ik kan het ook niet ontkennen omdat ik het simpelweg niet weet, omdat het onderzoek nog loopt. Maar waar het wel om gaat, en ik ben blij dat u die vraag stelt, die 17-jarige jongen, wat is daar gebeurd? Ik kan nog wel een ander voorbeeld geven en dat is een goed voorbeeld, denk ik. Maar het tekent ook de moeilijke situatie. Afgelopen donderdag ergens op Aruba ontstond er een ruzie tussen 2 volwassen mannen. Dat ging over een loslopende hond. Die 2 mannen gingen schelden en vervolgens gingen ze met elkaar vechten. Een 16-jarige zoon van een van die mannen die loopt vervolgens het huis binnen en pakt een BB-gun, zo'n luchtdrukding, en begint zonder wat te zeggen, zonder wat te doen, gewoon op die andere man te schieten. Ik begrijp er helemaal niks van. Ik begrijp het niet dat je dat als minderjarige jongen zomaar doet. Maar ik begrijp ook niet dat je als ouders... Ja, misschien weet je niet dat je minderjarige zoon zo'n ding thuis heeft. Zou natuurlijk ook nog kunnen. Maar er zit iets in die combinatie van emotioneel, wild gedrag van jonge mensen. Maar dat ontslaat je als ouders natuurlijk niet om gewoon echt een oogje in het zeil te houden. En misschien niet ook alleen als ouders, maar misschien ook als oudere broer of als oudere zuster. Het lijkt erop of vrouwen over het algemeen net wat verantwoordelijker zijn op dit terrein dan mannen. Wat ik al zei, het gaat om de tata's, de mama's, de opa's, de oma's. Het maakt me niet uit. Pak die spullen af, lever ze in. Of anders, kom op een andere manier met de politie in contact. Als je hulp hebt, kan de korpschef misschien zo nog wat over zeggen. Als je hulp nodig hebt om te zorgen dat je kind niet in zo'n situatie terechtkomt. Ruzie maken doen we allemaal in het leven. Maar wat hier gebeurd is echt wel het summum. Zulke jonge mensen in het bezit van een vuurwapen, of ze kunnen het vuurwapen kunnen ze krijgen. En ze gaan gewoon iemand, schieten ze gewoon dood. Ja. Wanneer is de laatste dag voor het inleveren van vuurwapens? En als u niet tevreden bent met de hoeveelheden vuurwapens dat zijn ingeleverd, gaat het verlengd worden? Hebben jullie een plan B? Zullen we eerst even afwachten wat deze inleveractie oplevert? Hoe lang duurt het, wanneer wordt de laatste dag? Bij de korpschef? Oké, dus tot en met tweede kerstdag. En daarna... Niet tevreden bent met de hoeveelheden? Ja, ik weet niet of ik tevreden moet zijn. Ik denk dat we het daar met elkaar over moeten hebben. En niet alleen wat de PG ervan vindt of de korpschef, maar wat we met elkaar ervan vinden. Of wij dit zouden moeten verlengen. En misschien moeten we ook nog op een andere manier proberen invulling te geven aan de inleveractie. Maar laten we eerst even afwachten wat er aan het einde van die inleveractie op 27 december is ingeleverd. Tot nu toe zei u dat er alleen 5 vuurwapens zijn ingeleverd. Vindt u het voor de tijd te weinig? Voor mij is elk vuurwapen wat niet wordt ingeleverd, dat vind ik te weinig. Maar van de andere kant, het gaat over bijna 400 stuks scherpe munitie. Daar hadden dus ook 400 levens ook bij kunnen vallen. Dus in die zin ben ik tevreden over wat er nu is. Maar wat mij betreft wordt het vertienvoudigd. Maar misschien is dat wishful thinking. Maar ik blijf Aruba, ik blijf de samenleving, ik blijf de tata's, de mama's, de broers, de zussen, de opa's en de oma's. En misschien ook de jongens zelf wel aanspreken. Lever dat spul in. En als je er niet meer uitkomt en je weet niet wat je ermee moet. Nou, misschien dat ik daar de korpschefs even het woord over mag geven. Want er moet ook aan de voorkant, zou er best nog wel wat meer kunnen gebeuren. We hebben natuurlijk een tiplijn, die kan je altijd bellen. Maar er zijn ook andere manieren. Mevrouw de korpschef, de laatste weken in december. Zullen we maatregelen zien van de politie op straat? Of meer beveiliging, of meer politie op straat? Wat gaat er precies gebeuren? Want iedereen weet dat december een hele druk maand is, dus er gaat gebeuren dingen.
Ja, dat is een terechte vraag en daar zijn we ook over aan het nadenken hoe we daar nog beter op kunnen reageren. Zeker. Dus daar zijn we nu met elkaar aan het overleggen wat we gaan doen. Samen met de minister van Justitie. Exact. Ja. Ik heb een aantal vragen gehouden. Voor het laatste incident, hoe is dat van stand gekomen? Was er is een politie, er is gevochten, hoe is dat gegaan? Ja. Maar ik denk dat is net wat de PG aangaf. Hè. Dus inhoudelijk over de zaak kunnen we daar geen mededelingen over doen. Dus wat het eigenlijk betreft, van daar ook geen mededeling over doen? De getuigen die hebben mededelingen gedaan aan de regisseurs die ze hebben gehoord. Maar voor wat betreft de waarheid moet natuurlijk het onderzoek verder nog uitwijzen wat er precies is gebeurd. Wat betreft het vuurwapen dat gebruikt is dat gevonden? Hebben jullie dat Nee, ja, het is heel vervelend om dat zo te zeggen, maar daar kunnen we echt geen uitspraken over doen. En dat is niet om dwars te zitten, maar dat is gewoon ook om andere betrokkenen niet wijzer te maken dan dat ze nu al zijn. Het is goed ook een politie een beetje vrijhand te geven om auto's te stoppen en met die rare gezichten. Ja. Nee, maar kijk, dat zijn de terechte vragen waar we ook over na moeten gaan denken. Gewoon, hoe kunnen we nog preventiever en adequater reageren om dit gewoon te voorkomen. Hè? Dat heeft u helemaal gelijk in. Dus het voorkomen, preventie moet gewoon een hele belangrijke en dat wordt ook een hele belangrijke politiestrategie. Wat ik nog wilde benadrukken, en dat heeft ook te maken met de mensen die hierbij betrokken zijn rondom dit incidenten. Als u, en dat is een oproep aan degenen die hier mogelijk in dit soort situaties verzeild raken. Als u het gevoel heeft dat u klem zit, dat u niet meer weet wat u moet doen, weet dat u altijd eruit kunt stappen. U kunt zich bij de politie melden. Ik weet dat dat niet populair is, maar u kunt ook een tiplijn bellen. U kunt misschien een Vario-regisseur inlichten over wat er is gebeurd, waar u zich in bevindt. Het is nooit te laat om naar voren te stappen en afstand te doen van een vervelende situatie. En ik realiseer me dat het heel makkelijk gezegd is, maar ik doe toch een dringend beroep op een ieder die met informatie in zijn hoofd rondloopt of die zich in een situatie bevindt waarin hij zich niet prettig voelt. U kunt zich altijd melden. Als u praat over preventie, in Nederland zien we dat we zeggen een samenwerking tussen politie, douane, marechausseurs, maar hier zien we dat niet. Waarom? Ja. Waarom? Nou, waarom dat zo is, dat weet ik niet. Ik weet wel, het is terecht wat u zegt, wij moeten daarin verder doorontwikkelen, moeten we daarin professionaliseren. En vandaar ook die strategie. Aan de ene kant is preventie, is ook meer met elkaar samenwerken. Hè. Dus vinden ook gesprekken plaats met partners uit het sociale domein, reclassering en nog vele andere, precies wat u aangeeft. En wij zullen daar de komende tijd daarin intensiveren en gewoon op zoek gaan naar betere samenwerking. Wat ziet dat in plaats van waren de politieagenten aan patrouilleren? Ja, er waren ook surveillance voertuigen aanwezig. En zoals ik al zei, echt bij beide incidenten was er heel snel politie ter plaatse. En kon er ook zelfs een verdachte worden aangehouden. Stel die actie, de Iron Eagle, de eerste zag gewoon dat veel politie op de actief was, maar is die actie verwaard, die Iron Eagle? Dat weet ik even niet. Preventief fouilleren. Ja. Nee, dat is dus, die is zeker niet verwaterd. Alleen op dit moment doen we dat niet. Maar zoals al eerder werd gevraagd, we gaan wel kijken wat we nog kunnen doen. Want we zien wel dat het effectief is en dat het ook een noodzaak kent. Dus we zijn op zoek naar wat we kunnen doen om nog preventiever te zijn. En daar zou dit bij kunnen helpen. Ja, er kan veel aanwezigheid van de politie, maar hoe gaat dit hand in hand met dit debat van overheid? Ja. Nou ja, nogmaals, we sturen zeker op overtime, maar we hebben al vanaf het begin aangegeven, maar die overtime kan nooit inbreuk maken op de operatie, op de politieoperatie. Dus op de veiligheid buiten doen we geen inbreuk, geen tekorten. Dus zodra de operatie de noodzaak kent dat wij politie hebben op straat en misschien soms ook in de overtime,
dan zullen we daar naartoe werken en dat ook realiseren. Ja, vroeger bij zo'n incident, persconferentie, zag je ook vaak dat de minister van Justitie eerst vandaag de minister iets over gezegd waarom hij failliet is. Of heeft een commentaar gegeven? Daarom. Heel goed van de stoel. Ja, moeten we weer wisselen? Ja. Wij hebben met de minister natuurlijk overlegd, omdat de minister politiek verantwoordelijk is voor zowel het korps politie Aruba als voor het Openbaar Ministerie. Maar wij zijn de vakmensen. En dus wij hebben ervoor gekozen om hier als politie en als Openbaar Ministerie deze persconferentie te doen om de Arubaanse samenleving te informeren. En het is vervolgens onze taak om te zorgen dat de minister van Justitie en Sociale Zaken weet wat hier gebeurt en dat hij daar ook verantwoording over kan afleggen in het parlement. In een situatie als in Nederland zou je zo'n persconferentie doen met een burgemeester daar middenin, maar dat hebben wij hier niet. En het is goed om de politiek in zijn rol te laten, maar het is ook vooral goed om de vakmensen van de politie en ook van het OM, om die ook in een rol te laten. Dus wij willen het hier hebben over opsporen, vervolgen, preventief handelen, mensen wapens inleveren. Gelukkig kon de minister een positieve mededeling doen over uitbreiding van cameratoezicht. En volgens mij, althans daar ben ik erg blij mee, dat we in zo'n verdeel van werkzaamheden hebben kunnen komen. Is het nog beter of met steun van het Openbaar Ministerie van toch harder ingrijpen, de politie met de steun van jullie, van het Openbaar Ministerie, en niet wachten tot iedereen een vuurwapen gaat inleveren? Het is toch een beetje, het is toch goed om samen te werken, om inleveren en ook hard ingrijpen. Ja. Hasikaya hot. Dat doen ze ja. voor iedereen die niet goed bent. Nee, dat is ook zo. Maar dat harde ingrijpen, dat doen we ook. Als we weten bij wie we moeten zijn. Maar we kunnen hier niet de hele Arubaanse samenleving onder de loep gaan leggen. Ik heb bij de vorige persconferentie aangegeven wat de strafeisen zijn en wat ook vaak de uitspraken zijn van het gerecht als mensen worden aangetroffen met vuurwapens. Nou, daar kan alleen maar één conclusie op volgen, namelijk dat er hard tegenop wordt getreden. En weet u wat het is? Wat de korpschef net al zei, deze twee zaken kan ik niks over zeggen, maar we weten uit vorige zaken wel dat er altijd een relatie is. En hoe er dan die relatie er precies uitziet, dat laten we dan maar even in het midden. Ja, als mensen boos worden in een relatie en ze hebben een vuurwapen, dan kunnen we er 100 politiemensen opzetten, kunnen er 1000 politiemensen opzetten, maar in die relatie zal het fout gaan en ze zullen elkaar opzoeken en ze zullen elkaar misschien wel dood willen schieten. Dus in die zin snap ik uw oproep, maar die is wel ook beperkt. Wij doen datgene wat we moeten doen, maar hij is wel beperkt. En daarom nogmaals weer de oproep naar onze samenleving hier op Aruba. Mensen, als je iets weet, bel met de tiplijn. Als je weet dat je zoon of je dochter vuurwapens bezit, zorg dat je die inlevert. En als je niet weet wat je ermee moet, loop langs een barrio-regisseur. Zoals ik al zei, bel de tiplijn. Ga hulp zoeken bij maatschappelijk werken, maakt me niet uit. Maar zorg dat die vuurwapens uit handen komen van die jonge mensen. En als we mensen pakken, of dat nou met Iron Eagle is of dat nou op een andere manier is, dan weet u welke straffen er geëist worden. U weet dat politie heel snel en heel adequaat optreedt. U weet welke straffen er geëist worden. U weet ook welke straffen er meestal volgen. Dan houdt het voor ons ook op. Zijn er, een kardinale vraag, zijn er genoeg agenten op het eiland, laten we zeggen, van 2022?
Zijn er genoeg mensen dan weten in december en heel veel mensen gaan met vakantie. Die vraag wil ik straks aan de korpschef, maar volgens mij wilde u nog een vraag stellen voor het Openbaar Ministerie, of had u ook een vraag voor de... Ik vroeg of de minister die uitgenodigd. Hebben jullie wel hem uitgenodigd voor de persconferentie? Wij hebben hem niet uitgenodigd, niet specifiek voor deze persconferentie, maar we hebben het wel met hem besproken, voorbesproken. En als de minister had gezegd van ik wil hier bij de persconferentie zijn, dan was hij natuurlijk van harte welkom geweest. Maar volgens mij hebben wij een prima verdeling in elkaars verantwoordelijkheden en werkzaamheden. En that's it. Nou, dan gaan we nog één keer wisselen. Heb jij nog... Oh, oké. Ja, nog één plaats eigenlijk. Oké. Je had over de uitbreiding van de Kamertoezicht. Is het bekend wanneer dat gaat gebeuren? Hoe lang dat gaat gebeuren? Daar gaat de korpschef wat over zeggen, want daar weet ik te weinig Tot van. vandaag al die zaken was. Mensen die toch elkaar zoeken. Het kan ook zijn dat een schot, een andere persoon die niks heeft gemaakt, ook gaat. Ja, daar moet je niet aan denken. En we hebben al een keer een incident gehad hier op Aruba. Volgens mij was dat vorig jaar. Dat er zo'n shooting, zo'n pass-by shooting was. En dat een mevrouw in een auto in de buurt reed en dat een van de kogels een van de ruiten van de auto heeft kapot gemaakt. Ja, je moet er niet aan denken dat dat gebeurt. Die gevallen zullen zich blijven voordoen. En nogmaals, de politie doet wat ze moet doen. Opsporen, aanhouden. Het Openbaar Ministerie doet datgene wat ze moet doen. Namelijk die mensen vervolgens laten veroordelen. Maar dit soort incidenten waarbij dus de relatie zo verkeerd is dat ze elkaar op blijven zoeken. Dat ze zelfs in hun boosheid langsrijden en gaan schieten. Ja, dat soort risico's, dat kunnen politie en Openbaar Ministerie echt niet afdekken. Dat gaat niet. We kunnen wel zorgen dat we goed onderzoek doen. We kunnen zorgen, en dat doen we ook. En daar helpen camera's heel erg, camerabeveiliging helpt daar heel erg mee. Er zijn ook mensen die voortdurend filmpjes maken van alles en nog wat. Die zijn ook welkom, want die kunnen ons vermoedelijk ook helpen bij zo'n onderzoek. Maar voorkomen zullen we, dat gaat niet lukken. Denkt u dat die mensen niet bang zijn van de celstraf? Ze doen het normaal. Ja, dat Je is... hebt een bericht gestuurd en dan na die bericht 2 zaken in 1 week. Ik weet het niet. Dat vind ik buitengewoon moeilijk om daar een goed antwoord op te geven, meneer Andrade. Omdat ik ten opzichte van Nederland het strafklimaat hier echt vele malen strenger vind dan in Nederland. En in mijn carrière als officier van justitie heb ik ook wel eens levenslang geëist en is ook wel eens levenslang opgelegd. En mensen waren daar niet van onder de indruk. Dus je kunt in zijn algemeenheid daar niet iets over zeggen. Het zal per persoon zal het verschillen. Maar belangrijk om weer te zeggen, wat ik al heb aangegeven, op het voorhanden hebben van vuurwapens hier op Aruba staan forse gevangenisstraffen. Want je gaat echt voor een paar jaar ga je de gevangenis in. Ja, en als dat niet voldoende is om te voorkomen dat mensen toch weer met vuurwapens aan de slag gaan, ja, op een gegeven moment dan kan je van 4 jaar naar 8 jaar. Ik denk dat 8 jaar ook niet het verschil gaat maken en na 10 jaar ook niet. U mag van ons verwachten dat we adequaat opsporen en adequaat vervolgen en dat we zorgen dat die mensen die we pakken veroordeeld worden en in het KIA worden opgesloten. En we hebben de carnaval net om de hoek. Het wordt het spannende, ik denk dat het een spannende periode kan worden. Ik hoop van niet. Ik hoop
Ik hoop dat deze incidenten ook zorgen dat mensen zich achter hun oren gaan krabben. En dat de feestdagen en daarna carnaval, dat het rustiger gaan wordt. Maar ik vind het net zo spannend als u. Ik vind het net zo spannend als u zelf vindt. Want elk leven die wordt weggeschoten, is er één te veel. Denken jullie veel over een beslissing nemen over de preventief fouilleren? Op welke area en alles? Ja, ik Want heb... op deze moment, ik denk het toch... Ik zit, wat belangrijk is bij preventief fouilleren is dat de organisatie moet bij het KPA vandaan komen. En vervolgens moet het OM een verzoek doen en dan moet door de rechter goedgevonden worden. Ja, ja er moet een toets zijn van een rechter. Omdat dat natuurlijk zeer ingrijpend is in het leven van de gemiddelde automobilist die gewoon over straat rijdt en niks bijzonders wil doen. Als politie Aruba met een dergelijk verzoek komt, onder deze omstandigheden zullen wij dat doorgeleiden en dan is het uiteindelijk de rechter die daar toestemming voor geeft. Maar zoals gezegd, het begint bij het korps politie Aruba, want het moet allemaal ook wel georganiseerd worden. Nog 2 dagen voor de korpschef en dan is het klaar, toch? Ja. Dan kun je niet lezen. Zijn er genoeg agenten voor de rest van 2022? Want we weten dat er heel veel mensen op vakantie gaan in december. Ja. Nee, er zijn zeker genoeg politiemensen, dus we hoeven daar geen zorgen te maken over de veiligheid. Natuurlijk is het wel zo dat we er altijd meer kunnen gebruiken, zeker ook in deze periode, maar er zijn voldoende politiemensen. Laatste vraag. Er ging iets over de camera's toezicht volgens mij van u? Ja. Wat was uw vraag, meneer? Tijdspad. Is aangegeven wanneer dat gaat gebeuren en hoe lang dat gaat gebeuren. Ja. Er zijn eigenlijk 2 fases. En fase 1 gaat om het cameratoezicht in de beach area. En daar wordt nu al, daar vindt de installatie nu plaats. En nu sinds de minister heeft vandaag volgens mij het rondgemaakt en morgen volgt een offerte die ook geaccordeerd zal worden om in het uitgaansgebied ook voor camera's te zorgen. Dus op die manier zorgen we langzaam dat we van cameratoezicht ook naar camerasurveillance gaan. Dus dat we echt doorontwikkelen in cameratoezicht. En dat willen we op termijn ook verder uitbouwen nog. Voordat jullie klaar zijn, toch een bericht sturen aan de mensen van de Aruba voor deze laatste weken van deze jaar. Zie, ja. Wat ik al eerder aangaf, ik vind het verschrikkelijk wat er is gebeurd. En ik betuig nogmaals mijn diepe medeleven aan alle betrokkenen die een dierbare zijn verloren. Aan de Arubaanse samenleving zeg ik ook, wij zijn er voor u. En wij zullen zorg dragen voor de veiligheid van ons land, van ons eiland. En daarin zullen we niks toegeven. Dus het bericht is ook aan een ieder die een dergelijke situatie in zijn hoofd heeft, of die zich bezighoudt met misdaad en op deze manier nergens voor terugdeinst, is de boodschap, en het is een harde boodschap, maar wij zullen u opsporen, wij zullen u aanhouden en wij zullen u samen met het OM voor het gerecht brengen. Maar laat het niet zo ver komen. Het is niet nodig. Er is hulp. U kunt altijd eruit stappen. U mag zich bij ons melden. U mag zich bij iemand anders melden. Maar wij geloven erin dat wij dit kunnen voorkomen. En dat we dit samen met u kunnen voorkomen. Dus ik roep ook een ieder op in onze samenleving. Als u iets weet, meld het bij ons. En dat kan op de verschillende manieren. Via de tiplijn, via een radioregisseur. Maar ook door gewoon simpel het politiebureau binnen te stappen en uw verhaal te doen. En als u in het bezit bent van een wapen, doe uw wapens van de hand op de aangewezen locaties. Masje, dank u. Aruba zijn